Het is weer zoiets. 3, 4 of voor sommigen 5 dagen vastelavond. En dat doen vooral eeuwenlang. Of lang. Dit zijn de oudste bewegende beelden die we hebben gevonden van de vastelavond in onze provincie. Dit is de Vriethof in Maastricht, 1924. Dus is heel veel luiboeten, hossend, verkleed, maskers op, heel veel kinderen. En dat allemaal speciaal voor de camera van het Polygoonjournaal. Hij vieren weer het Rijnlands carnaval. Dat betekent prinsen, optocht, een raad van 11. En ieder stad en ieder dorp viert dat op haar eigen manier. Wie en hoe dat iets ontstanden is, dat weet eigenlijk helemaal geen zeker. Maar we gaan een poging doen om dingen te verklaren. Zoals dit 16e-eeuws schilderij. Wat heeft dat met de vastelavond te maken? Dat geeft mijn collega Tom de goed liggen. Ja, ik ben Tom Doesborg, vastelovensredacteur van L1. Zijn brein is een vastelavondshellchef. Fantastisch. We zien de vastelavond nog dikwijls als onderdeel van de katholieke jaarkalender. Want het Vaticaan, de paus, bepaalt nog steeds dat we 40 dagen voor Pasen de vastelavond vieren. Goedemiddag. Over de echte oorsprong, daarover zijn de meningen verdeeld. En daarvoor gaan we even over op het Nederlands. Want ja, we zijn wel inclusief. Zeg mich nou, de zaten helemaal niet. Ze zaten aan mijn knie. Het is 2600 voor Christus. Bijna alle carnavalsprofessoren zoeken de oorsprong van carnaval bij de oude culturen. Grieken, Romeinen, Egyptenaren en zelfs in het oude Irak. Een oeroude traditie die daar met carnaval in verband wordt gebracht is het Zakmoekfeest. Een soort nieuwjaar in Babylon dat 5 dagen duurde. Slaven waren gelijk aan hun meesters en rangen en standen werden tijdelijk afgeschaft. In processie gingen ze vervolgens naar de tempel van god Marduk. En het verhaal gaat dat in die processie misdadigers meeliepen in dure gewaden om tijdelijk de rol van de koning in te nemen. Die rollen omdraaien, een paar dagen alles op zijn kop? Ik zie voorzichtig overeenkomsten. Al brengen onze prinsen het er nu wel beter vanaf, want in die tijd moesten de misdadigers, de prinsen van toen, na de processie op de brandstapel. In het oude Egypte werd bij de terugkeer van het licht in december een feest gevierd waar de vruchtbaarheid centraal stond. Dat had te maken met de legende van de overwinning van god Tot op zonnekoning Ra. Ra had zijn vrouw Nut na overspel met de aardgod Kep vervloekt. Hij zei: Geen dag in het jaar zult gij nog kinderen baren. Tot hielp Nut onder die vloek uit. Hij won namelijk een spel waardoor hij 5 dagen per jaar mocht bepalen wat er gebeurde. Hij besloot dat in die tijd de vloek niet gold en dus baarde Nut als de wiedeweerga 5 kinderen. Ook mochten op deze 5 dagen geen ernstige zaken ondernomen worden en had iedereen vrij. En dan zijn er zoals altijd ook nog de Grieken en de Romeinen. Tussen 21 december en 21 maart vierden zij een redelijk herkenbaar feest. Muziek, wijn, dans, eten en optochten. Iemand beelde dan de god van de vruchtbaarheid uit, Dionysus. En we weten dat hij op een wagen door de stad reed en versnaperingen naar de mensen gooide. Zoiets dus. Ook werden de slaven die dagen vrijgelaten en mochten ze hun meesters bespotten. De meesters op hun beurt verkleden zich zodat ze onherkenbaar waren voor hun slaven. En dat verkleden, dat omdraaien van die rollen, dat kennen we natuurlijk allemaal. Bij carnaval mag alles en kan alles, zelfs de burgemeester omhelzen. Burgemeesters stonden zonder protest de sleutels van hun steden aan carnavalsprinsen af, die met alle macht en majesteit 3 dagen over hun onderdanen regeerden. Oh ja, ik had je beloofd te vertellen wat dit schilderij te maken heeft met dit alles. Nou, dit is een van de meest tastbare bewijzen dat de vastelavond al heel lang bestaat. Mijn collega Tom neemt je mee het schilderij in. Pieter Bruegel schilderde in 1559 ergens in het zuiden van Nederland dit werk. Het gevecht tussen vaste en vastenavond. De grens tussen die beide kalenderperiodes, die loopt hier ergens in het midden van het schilderij, maar je moet zelf goed zoeken. Hier links de kroeg met het uithangbord waarop de blauwe schuit staat. Het narrenschip op wielen. En iemand hangt uit het raam. Braaksel loopt via het venster naar beneden. Rechts het donkere interieur van de kerk met biddende mensen en in het voorportaal geeft een edelman een aalmoes aan de armen. Links op de voorgrond een stevige vastelovensvierder schransend, suipend op een biervatslede, drank en vlees.
En meer rechts frontaal tegenover een mager persoon op een rolka met droge koek en vis, het symbool voor het afzweren van het vlees. En we zien carnavalisten met maskers en gekleurde hoedjes, maar ook de nonnen in hun zwart-wit en bijna alles bedekkende kledij. Wie beweert dat Breugel 2 groepen mensen tegenover elkaar heeft gezet in dit schilderij, moet bedenken dat de mensen links, na de vastenavond, wel eens dezelfde mensen rechts zouden kunnen zijn. Na als woensdag, als vasten begint. Het is de katholieke kerk, stadsbestuurders en andere autoriteiten nooit gelukt om het feest te verbieden. Ook de protestantse kerk was geen fan van de vastenavond. In 1660 omschreven ze het zo. Smokende stank van wereldse dartelheden, vleeselijk wellustigheden, overdadige brasserijen, geile wulpsigheden en dwaze verfoeilijke mommerieën. De vastenavond overleeft alle kritiek en dus komt het ieder jaar terug als een volksfeest. Let wel, ongeorganiseerd. De geboorte van de eerste carnavalsverenigingen in de 19e eeuw zorgen voor de ommekeer naar een georganiseerd volksfeest. En daarvoor hebben we tussendoor een quizvraag voor je. De vraag is, welke Nederlandse stad had als allereerste een officiële vastelovensvereniging? En wanneer was dat dan? Denk maar van nou. Nou, pak maar even de tijd. Nou, ik kon toch zeggen, het duurt me helemaal te lang. Het was het Momuscomité in Maastricht uiteraard, die in 1839 de vastelovend van 1840 hebben zitten voorbereiden. En hij heeft een prachtige foto van dit illustre gezelschap. Ja, en 2 jaar later, in 1842, werd het Venlo's vastelovensgezelschap Jocus opgericht. En dan moeten we weer 30 jaar wachten op de volgende sociëteit, de carnavalsociëteit, de Mirlitophile uit Valkenburg. Maar het Momuscomité was dus de allereerste officiële vereniging. Het 100 jaar bestaan, door nou overgenomen door de Tempeliers. Maar gelukkig hebben we nog beelden van het Momuscomité. Uit 1932. Ik zit hiermede het carnavalsfeest in. En ik hoop dat jullie allemaal fatsoenlijk zult gedragen. Leven de carnaval! En dan vroeg ze zich misschien af, wie zo in het Nederlands? Nou, de landelijke televisie kwam en die wou absoluut niet dat er in het dialect gesproken wordt. Levensgevaarlijk dat afschieten van dat kanon. En ook wel leuk is dat monnikachtig gezelschap in wit dat voorbij trekt. Dat zien oude beddenlakens die ze aan hebben en dat deende blijkbaar als carnavalskostuum. Net voor de oorlog leeft carnaval weer op. Februari, carnavalstijd. De polygoonoperateurs hebben er dit jaar naar gestreefd een zo uitgebreid mogelijk beeld te geven van het feest van nar en zotskap. De carnavalsviering in het zuiden van ons land. In vele plaatsen hebben zij de hoogtepunten van dit uitbundige feest vastgelegd om u te laten zien hoe Limburg en Brabant carnaval vieren. Nu vieren we carnaval met grote optochten en evenementen. Hoe anders was dat tijdens de oorlog, toen je je niet mocht verkleden? Wieke uit Venlo was 18 jaar toen de oorlog uitbrak. En hij trok zich niets aan van dat verbod. En dan heb je verkleed als Charles Chaplin. Allemaal stiekem. Binnen blijven, niet veel zeggen, op de mond passen. Je moest voorzichtig. Direct na de oorlog begon de Limburgse vastelavond aan een ongekende opmars. In 1945 werden er in de grote steden al optochten gehouden. En een jaar later, in 1946, werden er alweer prins gekozen en zittingen georganiseerd. Het traditionele inschieten op het Vrijthof te Maastricht is weer gebeurd. En voor het eerst na 1939 zal prins Carnaval weer de scepter zwaaien om in Limburgs hoofdstad vreugde en jolijt te brengen. Hé, een prins. Waarom hebben we die eigenlijk? We danken onze prinsen aan Keulen, net over de grens in Duitsland. In 1823 organiseerden ze daar al optochten en daarin trokken al verschillende praalwagens mee. In de belangrijkste wagen, een soort vis op wielen, zat de held Carnaval. Hij was het hoogtepunt van de stoet, een parodie op de oude militaire zegentochten die Keulen heeft gekend. En de figuur held Carnaval veranderde vrij snel in een prins met een pofbroek en een muts vol veren. Wow.
Wee dienen held carnavalogist dit jaar. Doe hem de groeten en voorzien het. Kom jongens. Ze zaten aan mijn knie. Ze zaten aan mijn knie. Die trekt altijd maar bij jou